Goedemorgen alle. Je ziet ook in ons Heer in Helland, dit is just een noem. We hebben een vrijheid hier van de morgens met die taub te zijn en dan God zijn woord studeren en zijn wat hij van zeggen heeft. En ik geloof, wanneer we aan dort die komen zijn te horen wat God reden heeft en te ons en durch zijn Heiligen Geist, waar we gezien worden, het is niet de Wieet wat einer hier redet, God zijn Wieet. En wanneer we dort worden focussen en denken we zeggen wat er en zeggen ben zijn, wat hij van ons heeft. Ik heb dat mij aangehad, eerst maar een paar versen te lezen uit Offenbarung, kapitel 1, waar etliche versen lezen dooruit. Bloß even den hinsicht van wie hij zegt, wie hij is. En dan waar we we hebben tweede Petrus naar, maar het eerste waar we, eerste Johannes kapitel, Offenbarung kapitel 1, vers 1, wat versen lezen. Dit schrift is dit. Dit is de openbaring die God Jezus Christus geeft, zijn deiner te wijzen wat een karten passeren moest. En hij schickt zijn engel en zijn deiner Johannes en dat met te doen. De tijd, dat had Gottes woord aan Jezus Christus zijn zeichnis en alles wat hij zag betekend heeft. Seilig is die dit profetenwoord laast en ook die dat hieren en zich daaraan houden wat er ben geschreven staat, wils de tijd is bald hier. Johannes schrijft dit naar de 7 gemeenten in Azië, genoeg en vrede van dem die door is, die door weer en die door komen wordt, en van de 7 geister voor zijn trouwen. Van Jezus Christus, die in zijn zeichnis trouw is, hij is de eerstgeborene van de douders, die weer even de kennis op de iedere jeet, die ons goud weer en ons met zijn in het bloed van onze zinnen gewaschen heeft. En ons te kennis en priester gemerkt heeft, God zijn Vader te dienen, den treft alle eer en macht en alle eeuwigheid. Amen. Sondern nach de 8e vers zegt hij, ik zie dat A en dat O, de aanvang en dat een, zegt de Heer. Du hast die du wir en die du kent, de Almacher. So, wat hier waar we lezen, dat is plus wem we hier willen, van wem we willen leren van de Osmaris. We nog een kaart je bed op dan ons hoop nee. Dat God im Himmel, we komen voor die Heer, ons zeggen waar en Jezus noemen en Herr we vragen ons voor die, wanneer we dat hier weer die zegt, weer die bas in controle, over alles Herr en die noemen ze we hier van de Osmaris top die komen Herr. Mocht u ons de vrede en vrijheid geven, besonders mij, dat ik je niet voor wat reden wat die niet gevalt, Herr, geeft u mij bloos de vrijheid en dat ik hier kon van die woord metdelen en dat u mocht ons hier zegenen. Bewoon mij voor dit teachen hier, wat u de leraar bas hier, Herr, we kunnen hier bij die bas en die woord, dat weten we in Jezus' naam, amen. Ja, mij schiet dat aan waar dat lezen dat, het is een openbaring, dit is de introduction voor dat openbaringboek, waar dat is krachtvol wie hij is en hij de jeet, over de kennis op de eer en hij is in controle over alles en hij is ook de enige wat aan de eer treft voor alle eeuwigheid. Jezus Christus en zo nu we mal zijn wat in tweede Petrus kapitel 1 waren door wat versen lezen en dit was ook voor mij een wertvolle brief wat aan de christen geschreven dat. Petrus schrijft het aan de christen, te de christen en ik hoop we zijn alle al waren geboren christen en wanneer we niet zijn, dat alle dag gelegenheid, we kunnen dat doen, we kunnen naar Jezus komen, we wel hier wat versen lezen, moet zijn wat het aan zijn dat van jou. Tweede Petrus kapitel 1 vers 1. Simon Petrus, Jezus Christus, zijn apostel en deiner, schrift diesen brief nur die denselben Glauben gekregen haben als wie. So, dat is zo, hij is al zum Glauben gekommen, naar Jezus Christus, en hij schrift het naar die, wat denselben Glauben haben. So, dan
Dan würden wir gleich alle die kennen mit antalen. Wir dort auch die Namen haben, Jesus Christus, was er getan hat für uns. Und er soll den Glauben haben, das Brief wurde zu uns auch geschrieben. Und, das ist dann nicht so, dass wir bloß würden so eine Menschen sagen, wie Deutsche sein oder das ist bis zu den Menschen, wo immer die sind auf der Welt, wo die soll den Glauben haben, was Jesus Christus durch die Gerechtigkeit, der uns Gott und Heiland Jesus Christus geben hat. Mocht je immer mehr genug und Frieden kriegen, dadurch, dass die Gott und den Herrn Jesus Christus nur kennenlernen. So, das wird das Brief sehr abmunternd hier, was wir immer wieder kennen, würden lernen, warum wir der Kirche machen, das ist nicht, hier denkt nicht um, dass wir uns das können verdienen, das ist bloß, er sagt, dass die Gerechtigkeit, der uns Gott in Heiland Jesus Christus geben hat. So, das liegt, sage ich, alle klar, verdient ja wir uns das Gewicht, was wir geraten sind, das hilft uns, wenn wir das annehmen und wir das wollen. Aber er ruft uns zu beten und immer nur Jesus zu kommen und am Kern zu lernen. Und das liegt, was wir wollen. Und das geht auch sehr, meine Werte wollen das nicht tun, aber die Geist und das Wort Gottes, du hast die Kraft bei, die kann das tun. So. En het nächste is wat ik op de bulletin, de noem voor deze message, dat ik dit wil en Ziel, dat alle Mieej Wieet is. So de Mieej en de aanstrenging wat we doen, dat is niet hem geraad worden, dat is wanneer we dat gaan aangenomen, maar we willen vrucht brengen van, we willen een christelijk leven vieren. So dat is alle aanstrenging Wieet de Mieej aan te wenden te Daut, wenn dat verlangt Gott von uns, dat we zullen. En dan is het zijn Gotteskraft, dat is de derde feit, dan zijn Gotteskraft heeft ons alles geschonken, wat we zum seilig worden en een vreemd leven brengen. Zum seilig worden, weil dat weten we dat is durch Jesus Christus, dat is het enige waar we kunnen geraad worden, wenn we dat aannemen wat hij gedaan heeft, en we een vreemd leven vieren. Ik geloof ja, wanneer we struggelen doen, ik wens, dat niet klaar hebben, een wonen ziet krijgen en je rode Schwierigkeiten nemen, dat is niet wens Gott zijn schuld, als zijn woord, dat is mijn schuld, dat ik oefen me niet genoeg en met Gott op te gaan. En dat lijkt eerst dat merken wir uns das als schwer, wenn wir fallen, so, wir können das bloß nicht tun. Also wir können das nur tun, wenn wir uns Hand geben zu haben und Gott sein Wort und uns wirken. Das ist wunderbare Kraft in Gottes Wort, das bloß annehmen und das meditieren und der Geist in einem, den Haft, mit den Taub, die kann das tun in einem. Das ist, Gottes Wort, das ist eine Reinigung für uns. Wenn wir das lesen und studieren, das merkt uns, das convict uns, dass uns vermogen, abwiesen, wo wir können loskommen, wenn wir uns versündigt haben und alles, ohne Gottes Wort, wir würden das bloß nicht vollbringen, seilig zu werden. So, das ist Punkt Nummer 1, was wir wollen, dass Gottes Wort, das brauchen wir alle Tag, und das fokussen en studieren doen en lezen er een audio er om ons dat de waarheid wat we die krijgen. En een leven brengen doordat dat we den kan leren, dat ons zoveel goud toekomen leidt, dat hij ons te zijn ene herrlichheid berauben deed. So alle goede dingen wat het hier mensen heeft, dat hij ons laat toekomen leidt, dat we ons in zijn ene herrlichheid, dat hij zijn ene herrlichheid berauben deed. En door dezelfde kracht heeft hij ons al die andere rijke, wondervolle zegeningen verspreken, door die we van dat verkomende leven kunnen loskomen. So, ik geloof, we worden jeder einer weet van wat dat redt. Dat verkomende leven, we zijn niet immer waar geboren geweest. We zijn handelijk alle, moest bij dem Punkt komen, wo wir dat sagen, wo
lang nicht perfekt wie wir, je in Gott, was wir da bekennen, in unsere Sinnen bekennen, in Vergebung, in am Abnehmen, was von dort loszukommen, und das nannt hier ein verkommenes Leben, kann loskommen, wo je durch die Leidenschaften von dieser Welt gebunden sind, so die Leidenschaften, die fangen dann an, aus den Sinnen der Welt anzukommen, dann fangen die Leidenschaften an, dann von Adam und Eva an, von der Sinn, der erste in der Welt, und die wird ja auch so lange bleiben, weil Jesus Christus die Kirche hat wahrgenommen und noch länger, solange es die Welt steht, solange es die Welt ist, wo die Leidenschaften von der Sinn, die sind hier einfach in der Welt, wir sind sozusagen, wir sind im Krieg hier, Jesus Christus, der hat den Plan für seine Tiraden hier, aber wir sind still im Krieg, du hast einen Enemy, der auch geschafft und weil das aufjänstig und weil uns die Proben von den Weg dat Daut te houden, dat we dat ook zijn kan, wat God voor ons heeft. In zo'n Krieg zijn we. En wanneer we ons door, wanneer we nu geven en dat leren, dan merkt dat het zwaar dat als leichter dat ons hand geven en vast en dat wordt houden en laten aan de werking doen in ons. Aber das ist uns die Leidenschaften, die sind, wo wir in den Leidenschaften gebunden sind, und Gott seine Natur Anteil haben kann. So, das war durch die Gnade, was Gott in der Erbarmung gegeben uns, dass wir das können, Anteil an haben und das Gute. Und von den Leidenschaften loskommen kann. En dan in de 5e vers, dus dat, en om dit te krijgen, bekleed je een geloven met goede woorden. Dat is ook waar, dat is niet om die raad worden, dat wie goed bekend met, dat is niet om die raad worden, dat is wanneer we al dat aangenomen hebben, maar om dit te krijgen, bekleed je een geloven met goede woorden. Je moet ook aan een erkennis toenemen. So, dat ook, dat wij doen, ook even van de smaris hier, want de Heer ons zo wat openbaren dat en in zijn woord. En erkennis toenemen, zodat het irgendwo opeens een vaart wat in de 14 gelezen heeft, en dan opeens dan redelijk veel luider te hem, dan kan je dat begrijpen, van wat het reden is. En zo, waar we dat helemaal uitgeschapt krijgen, God zijn woord, dat is een levend woord. En in de 6e vers, en dan moet je ook leren, jezelf te beherrschen. Zo, we moeten dat, het is ook waar dat like, de meeste van ons worden dat weten, dat wat we dat moeten leren, onszelf te beherrschen. Dat vlees, we zijn onze natuur, die zegt van een weg, en we moeten we gaan in jas met Jezus Christus en de hele jas in ons, we vallen in dat vlees zegt, we een andere weg. Dat is goed goud. Mijn natuur is niet, van mezelf, is niet goud gezien. Maar dan moet dat jaslich en laten wijkrof en einem wonen en een erkennis toenemen. Het is als de vers. En dan moet je ook leren jezelf te beherrschen, waar je standhoofd worden, standhoofd zijn, met Gottes vraag verbonden zijn. So. Dat is ook zo, met Gottes vraag verbonden zijn, maar het standhoofd zijn. Wenn je dat picture net, even in een openbaring, dat we nog een introduction wat hij lezen deed. Want dat zegt, wie hij is, dat is in de weg te verrichten. Krijg zo, dat hij is een leeftool, ja God, leeftoelig. Maar wanneer we hem niet aannemen en hij ons niet reinigen kan, niet zien, te zien, die hier, hij is ook, krijg zo hard, dat is te verrichten. En wanneer we met die mindset zijn, met Gottes verbonden zijn, dat was, dat merkt dat leichter. Wanneer een iemand denkt, well, he's a loving God, dan kon hij dat niet doen, dat de mens wordt in de hal nemen en stroeven en al dat. Wanneer de rechte God is voor, ik geloof dat zij weet waarom we dat doen. En heel God, wat alles erschaffen heeft, dat hij weet, wat hij redt, hoeveel kracht hij heeft in zijn woord en alles, den wij en wie zijn niet heilig uit onszelf. Dat is een verg in einem, dat is een oprechte Gottesverg verbonden te zijn. En Gottesverg meint zich brederlich onder goud zijn, brederliche lief, met lief voor alle mensen. Dat is ook zo dat, hier in van onze hintergrond, de dietje kan nog mal een tijd hier was zijn dat
Dat wie zijn dat, wie worden deze soort mensen zijn, wat voor wem dat woord wordt zijn, en dat is aber voor alle mensen, dat is nicht bloß für unsere Sorte, nicht für Deutsche, nicht bloß für wie unsere Engländer, das ist für alle Menschen. Es soll wieder Liebe bewiesen werden. Brüderliche Liebe und Liebe für alle Menschen. Wenn Gott liebt in jeder einen, der will handeln, jeder einer soll nach ihm kommen, hat den Preis Tod für jeder einen, für alle Menschen. Wenn die diese Dinge haben und du bleiben, wo je in jener Erkenntnis am Herrn Jesus Christus nicht viel und unfruchtbar sein. So, ich sage das hier, wenn wir diese Dinge haben, in der Leib, Gottesfurcht in der Leib, und du bleiben wollen und teilnehmen, dann wollen wir nicht unfruchtbar sein, und das gleich ist auch bloß so das. Dann wir uns wollen durch beschäftigen und sein, dass wir sind und wer Gott ist, und mit dort in der Leib, wie Gott ist Leib, das wird dann das Arbeit leichter dann. Und in der Fall, wer das aber nicht hat, ist blind oder wenigstens kurzsichtig. So, das ist einmal, ich sehe das als die Christenschrift in diesem Brief. Da wird so ein Glauben haben, aus sei haben. Ich schrift Petrus hier. Und hier sagt er, wer das aber nicht hat, ist blind oder wenigstens kurzsichtig. Die, bedenkt dat niet, weet je nog wat hij deed en wat het is. En hij vergeten dat hij van zijn oude zinden gereinigd werd. So, dat wil ik zeggen, dat als een Christ, want hij wordt aanmoedigd worden en valt zich vielleicht, so, hij brengt niet vrucht. En hij heeft dat vergeten, wat Jezus van hem gedaan heeft. Wanneer hij niet kan vrucht brengen, maar dat is ook wel zo, dat wordt niet kan zijn, dat Gott hat uns das nicht umbohrt, also das wird dann an mir leiden, und ich habe mich da befriedigt und gesagt, wieder kennenzulernen. Ja, er sagt, aber das kurzsichtig ist, dann, wenn er das nicht hat, wenigstens kurzsichtig und hat verjähren, dass er seine Sünden gereinigt wird. Und du wirst, liebe Brüder, merken door hen immer voorstaan dat die beroepen en uitgewählt sind, weil wenn die dort down worden, wo die nicht fallen. So, das ist in der tiende Fall, habt ihr uns denken, dass wir sind beroepen, das sind jetzt die Christen, die Christen, was er hier sagt, die was zum Glauben haben, aus sei haben, zu dem wird das hier sein, die voorstaan, wo die beroepen en uitgewählt sind, weil wenn die dort down waren, wo die nicht fallen. Das ist a good promise there, wenn wir wieder kennenlernen und nur dann wollen wir nicht fallen. Und das würde zu uns Christen sein hier. Wir sind die, was das hier wird, kriegt das meint, die Uitgewählte, was wir den Glauben haben, aus sei haben. Und dann wird der Eingang in unseren Herrn und Heiland Jesus Christus sein, wird direkt weit aufgemerkt worden. So das ist eigentlich wo bereit das wird aufgemerkt worden, wenn wir das wollen, das geht gleich auszuschaffen, das sagt hier bloß, das wird weit aufgemerkt worden, und das, glaube ich, alle bekannt, so viel mehr einer du studieren würde, und nur das geht gleich auszuschaffen, das ist bloß das mehr und mehr, so viel wieder einer am Kern lehrt. En ik weet niet, zu mir redet wie eens, dat wordt weit opgemerkt worden. En dat is niet een grens, maar wel weit, plus dat is, du is een deel wat hij ons wordt kunnen leren en wat hij wordt kunnen zijn, wo groot en wo herrlich Gott is en wat hij arbeiten deed en al die dingen. Allemaal in 2 Timotheus Kapitel 2, ein paar Vers lesen. Das ist 2 Timotheus Kapitel 3, Vers 16 und 17, werden die lesen, wenn die Bibel mit haben, mal lesen. Sie, diese Schrift, das ist, wie schon von reden, das ist ein kraftvolles Wort. Alle Schrift von Gott gegeben, ist wertvoll, und uns zu belehren, uns auszubessern, uns recht zu wiesen, uns zu rechten, wahrlich zu leben, so dass ein Gottes Mensch imstande ist, in gute Worten
geschickt zu sein. So dat is wat het is, dat Gottes woord, dat is wat het deed. En we in 2 Petrus kapitel 1, bij de 12e vers. En door we in rekening kunt immer an diese Dinge denken te houden, want je ook alle weten en de Wahrheit stehen, so weit als je dat kan. Aber hij zegt dat immer denken houden, het is te hier, dat war das twee Christen, die weten al so weit als je dat kan. Aber einer soll das immer wieder kennenlernen. Das fehlt dem Kennenlernen. 13e vers. Ich glaube, dat is ganz reich, dat ik in dit en junt wakker hou, zolang als ik nog hier zie. Immer wat denken te houden. Zolang als hij nog hier, als Petrus nog door weer, dan dat hij dit al te de mensen die motor spreken en terecht te wijzen. Zolang als hij nog door is, en nu is hij op al lang, dit is een paar duizend jaar oud, en dat stil dat reed nog, dat is nog ganz jährlich van de eerste dag nog, wat we ons het allemaal waren, worden herinneren aan Gottes woord, en wat hij gedaan heeft, wat Jezus om iets voor ons gedaan heeft, en de plan waar we gaan gaan, en alles. Ik denk voor ons zo, er zijn mensen die hebben geen verlangen, dat zijn, like, waarom ze willen willen, dat alles zich zo beloden laten met wat ze kunnen doen, wat niet. Ze willen dus vrij zijn, maar ze zijn willig vrij, ze zijn niet vrij. En, ze willen dus niet van hier en van eens zijn. Ze dan denken also, wanneer het dan dus niet zo weer, wel, wanneer ik er dus niet van wil, oké, dan denk ik dus buiten is het koud, maar, dat is aber niet zo. We waren voor deze God, wat de ganze Bibel van schrift, voor den, waar we komen, als we geraad zijn, niet geraad. En ook voor Emma, zo we op een steed. So, really habe ich auch een choice te zijn, weil du wel ik best niet van ik zijn. Well, ja, we hebben een choice op allemaal, maar we dan, dat zijn, we terugkomen, dat is niet. We waren in feesten. En we kunnen nu in deze genodentijd, ja, we varen komen en staan dat touw waar we zijn en laten ons reinigen. En ook best door de genodentijd en wat we leven, ons reinigen van God zijn woord. En leren meer en meer van hem. En in vrede, we daar nog een beetje vaart te essen. Leef toe je God, wanneer we dat in ons gaan en dat met daar veranderen. Ik geloof niet dat anderen dan wel zijn, want ik wil er dus niet van. Ik wil zo leven als dat vlees dat je valt en het ene brengt, dat viert hem dood allemaal zo. En dan nog, wanneer het dan einde, dan weer dat nog, maar dat tijd niet, dat is van all eternity zo. En de 14e vers. Wils ik weet dat ik mijn charpa bald offline moet, zoals de Heer Jezus Christus mij gezegd heeft. So, dat weet ik ook niet krijg, als Jezus dan wat gezegd heeft, hoe lang hij leven wordt, dan meint dat plus in zijn leven, weil het leven is kort. Voor mij zegt dat allemaal ook plus. Dat leven zegt, het woord zegt, dat leven is maar kort. Als je maar plus een kort eindje, dan is dat hier derg, maar niet voor alle eeuwigheid. So. Dat zegt Jezus van de eerste dag aan zondag. Bedenkt dat er, wie zijn, het leven is kort en die was voor deze God was die staan en rekenschap geven en alles. En wat best die nu al regelen hier, er wachten op de judgment day. En in de 15e vers, ik wil je dit zo klaar maken, dat je dat immer waar kan verhouden, wanneer ik eerst weg zie. So, dat is, heeft Petrus dan geschreven, zo, door een eerste dat zijn woord, dat is hier van de oudste dag ook nog krijgt zo wakker en klaar. Want hij is waar, dat het stil, wat we ons door herinneren. En dan in de 16e vers, want we hebben je niet Geschichten verteld, die wir uns selbst uitgedacht haben, was wir jent dat deutlich merken, wat voor een kracht der Herr Jesus Christus hat und dat hij weiterkommen wird. Wir haben seine Herrlichkeit selbst gesehen. So dat wir dann, Petrus und seine Jünger, die gingen mit Jesus top, die sahen das allererst hand. Die hatten dann noch nicht das Neue Testament, obviously nicht. Und die hatten die Bibel, das alte Buch, das hatten die, aber nicht das Neue Testament. So wir haben nu veel meer al van dat wat Jesus gedaan heeft
als zij dan hoorden. Met den type dingen, aber sie sahen, dat als zij met gewisse dingen met Jezus type aan boeien op dingen, dan beweist Gott sich durch den Arm. Wir wollen Matthäus Kapitel 17, Vers 4, ein paar Vers lesen. Wat de harde taam zijn dat. Matthäus Kapitel 17, Vers 5. De Geschichte als juist dat als Petrus en Jacobus zijn broeder Johannes die ging met Jezus op een boy op en dan door. Ik wil bij de derde vers aanvangen dan. Matthäus Kapitel 17, Vers 3. Dan zagen ze op einmal Moses en Elia en Jezus reden. En Petrus, dan zei Petrus zu Jezus, Herr, dat is goed dat we hier zijn. Want dit zo recht is, dan wil ik hier 3 Boden bouwen. Eine für die, eine für Moses und eine für Elia. Wo als Jezus nach Red kwam eine Dachgewalt über Arm en hart van de Wald seht eine Stem. Dit is mijn leven zien met dem ik zeer tevreden zie. Hart naar arm. So dat is wat Petrus en dat zijn experience hadden ze met Jezus gezien dat en dan ze haben sich dat niet bloß uitgedacht, ze hebben dat first hand gezien wer Jezus is, so dan wie nog niet gekriegt. Dat is wat we hier jetzt in de 16e Vers lesen in 2. Petrus Kapitel 1, Vers 16, wo dat dat niet een uitgedachte Geschichte is, wat geschreven heeft. In de 17e Vers, als hij van God, den Vater seine Ehe en Herrlichkeit kreeg, en als die herrliche Stem ziet, dat is nog zie ook ben, dat is mijn leven zien, en ben ik zeer tevreden zie, zegt de 17e Vers 18. Wie zelfs met arm op den Heiligen Borg en wie hielden de stem vom Himmel. Da haben sie zelfs gehierd. Sie wären Zeuge dafür, dass es dort wir. So haben wir gesehen, dass es wirklich so ist, was die Propheten gesagt haben, und die tun gut, wenn die darauf aufwachten, als ein Licht, dort ein Düsteren scheint, aber dort Anfang te delen en de morgenstieren begint im Hort abtaucht. So dat is ook, ook zo staat in Christus, wanneer nog niet waar geboren is, dat opeens een kamp debat wo de licht komt, die krijgt dat opeens voor te hier naar te zijn, der wat wie met al, naar der de boodschap, der eten was, krijgt dat evangelium opeens te hier en dan het licht abtaucht. Ik geloof dat hopefully hebben we alle experienced, maar niet dat gaan we doen, wat we en verlangen haben door nu, wat Gott ons wat licht geeft, dat we het opeens zijn kan, wat God zijn plan is voor hem, en naar oren heeft dat hier, en wat zegt dat te mij, en kampen in kriets, en brengt hem zijn schuld toe aan, hij neemt hem de op, en wat een vrij wordt, de morgenstien junt hem hart opgeet. So dat is wat we licht krijgen, en dan das ist in Psalm Kapitel 119, Vers 5. Dien wordt als eine Lamp mit den Weg te wezen, ook een licht mit den Stich te bedagen. Zodat, zeg maar, dat God zijn woord, dat is wat het is, de Bijbel, waar we die lotend een wegwijzer voor ons een grote uithelpt. Dat is krachtvol. En dat zijn we bloß im Düsteren sozusagen. Dat hebben we niet ohne God zijn woord. Ich habe bloß nicht geraten worden in den Wegwesen, wo wir gehen, dann sind wir im Düsteren. Und in der 20. Vers, erstens muss je dort verstehen, dass jene schriftliche, ich kann einmal lesen, erstens muss je dort verstehen, dass keine schriftliche Prophetie wird erst, dass einer sich selbst uitlegt. So einer selbst kann ich nicht prophetisch was uitleihen.
Weil Prophetie ist nicht Wort, dat ein Mensch sich selbst uitdenkt. Dat wir de Heilige Geist in diese Menschen, die an Jeuf, wo sie von Gott reden sollen. So dat is nou wat de profetie die hat uitgelegd, wat de Heilige Geest dat Mensch sich selbst uitdenken kon, sagt er, dat wir de Heilige Geest, die in diese Menschen, die an Jeuf, wo sie von Gott reden sollen. En dat is wat dit allereerste, van de jingen, wat met de profeten, wat met Jezus toe jingen en zagen het first hand, wie hij weer, en die schrijven dit op, en het, de hele Jezus heeft het geïnspireerd, dat woord, dat is niet wat uitgedacht, dat, wat zij hier opschrijven deden. Voor ons, voor nu, wat we nu nog moeten brokken, zolang als die Welt staat, waar we dat brokken, dat. Ik wil nog een vers lezen uit Römer kapitel 15, Feuer, wat hij zegt, wat immer vorher geschreven, wie geschreven, dat we door het leren zullen, dat we door de geduld en de troost en de schrift worden hoopning hebben. So dat is iets dat ja van hoopning, want we en dat wordt leren en lezen en de juist ons denken helpt dat je een hoopning hebt. De hoopning, de hoop we op. Dat kan we nu niet zijn, we kunnen niet. Haben nu nicht den Chance, dass es die Jünger da mit am Top am Beine gingen und sahen, dass mit ihren Augen, was da passiert, das ist nicht jährlich, die Hoffnung. So dass wir hoffen da, was wir nicht sein können, aber jetzt, wir wollten das von Bern, das ist wahr. Wir haben uns vertrauen Hoffnung ganz auf das gesagt. Und einmal war das ja eine Freude, ein Wertvoll, was einer nicht darf, bloß mit Worten der Proben zu verdienen, wens ich würde bloß da nicht kijken, ich würde ganz kort kommen da an, keinmal gut genug sein, damit das helemaal verdienen mit Worten. Und aber auch, ich kann nicht, dass sie denken, weil ich kann das onmogelijk mit Worten, dann kann ich auch so leben, also ich will das schon Wort nicht. Wir wollen das annehmen, was Jesus das hat betont für uns, das annehmen und uns reinigen lassen, aber jetzt, dann werden wir uns, das hier geschrieben hat, dann werden wir uns bekleiden met goede woorden, dus dat hier in de 5e Vorschrift, om dit te krijgen, bekleed je geloven. So den Glauben, den haben wir al. Den Glauben ist, dass das hier sehen, wenn je diesen Glauben haben, der Jesus Christus gegeven hat, dann bekleed je met goede woorden. Je moet ook een erkenntnis toenemen. So, über den wir dann ja wir wissen, und wir dauern auch, wenn wir uns da aufgeben, das kann nicht ladig trägt. Gott sein Wort, wenn dort lesen wird, en ook dat meditaten en dat feeden, dat niet werking, En ik reed nog iemand met somebody die zegt, je hebt niet lezen, kan niet lezen, en dat leef ik ook wel. Dus, dan würde ich sagen, vielleicht Audio oder irgendwo mit Gott sein Wort um uns zu tun haben, das braucht wir. Wir brauchen das, was der Heilige Geist uns kann helfen, und so das bloß sein, wenn ich das nicht kann, weil nicht beim Studieren. Wir haben, glaube ich, in dieser Zeit viel gelernt, das irgendwo zu tun. Das Lesen, auf so einer Language, dass einer das will, dass einer das verstehen kann, und auch, wo das Reden wird, Audio und der Heilige Geist, und einem und alles, dass wir haben alle gleich gelernt, dort zu tun. Das vergeben, bloß wenn ich nicht lesen kann, irgendwas habe ich mir nicht, habe ich das nicht gewusst, irgendwas, das glaube ich, war das nicht, ist nicht gut, weil wir nicht, Chancen ist dort so. Das, was wir gelernt haben, de ben studieren en horchen. En wir hatten das Gott auch durch einen anderen Reden noch bereicht. Das kann noch, einer spricht einen anderen Motor, oder jeft den irgendwo was wird, und das Gott gebraucht. Die wurde nicht neidig haben, die kann Gott anders, aber er will hier mit uns Gemeinschaft haben, und der uns einen anderen abbauen und so, und wir dort down, live, so ist es hier von sein, live, für alle Menschen. Nicht, wenn das würde, bloß zu sein, hier in der Kirche ist es sehr leicht zu reden. Also hier auch schon für mich, wenn ich so einmal, hier ist es leichter, wenn wir sind in den Salien glauben, aber in unsere Umgehenden Romans, aber eins würde sie sagen, dass sie nicht in den Salien glauben, aber wir das tun auch würden down, wenn es
dat is wat we zelf. We zullen dat doen met daar. Zijn wat er nog worden, hoe dat stier nog niet heeft, hoe dat licht nog niet is opgedacht en daar hoort. Voor die roots, moet hij dat ook met daar. Ik geloof dat zo weet. Bij ons, ja, bloß wat ons alle Mauto spreken, dat we God zien woord wieder kan leren en God kan leren wieder. En in den woord studeren, dat ons bringt uns Frieden en vrede. En, ich glaube, wir wollen hier mit Schlitten, was so weit, weil wir noch alle einmal uns opnehmen im Gebet. Himmlischer Vater, wir kommen noch wieder für den Herrn angesagt, Herr, wir danken dir für dein Wort. Herr, wir sind das klar, alle Wegen, wo wir lesen in dein Wort, du bist die, als die Nomen, je Menschen, und Herr, und die bist der Allmacher, Gott, Herr, wir danken dir in den sehen Jesus Christus in Nomen, für dort, wo die Deutsch und Krieg, die starbst für unsere Sünden. Herr, dass wir uns das nicht dürfen verdienen, die Seiligkeit, wie die können, die kommen, das heavy euch, Herr. Wir können das annehmen, was du getan hast, Herr. Help uns, dass wir das können verstehen, ob das Böen uns vertrauen, ganz auf die Sachen. Herr, aber auch, was wir ein Verlangen haben, die wieder kennen zu lernen. Und die Wort studieren und sehen von der bottom of our heart, dass wir das ab ihrem Mind von uns hart rüht, dass wir in Life gehen, der Life, was du hast für uns, dass wir der Life einer zum anderen haben. Bereitliche Life in alle Menschen, dass wir die Menschen leben, even die, die noch nicht wurden, die haben angenommen, Herr, dass wir das mitteilen, was du für uns getan hast, dass wir können gerat werden. Und Herr, du danke dir dafür. Herr, ich danke dir für jeden einen, was du gekommen hast von uns, ich möchte dir segnen mit deinem Wort und gib uns einen Hunger, immer da in dein Wort studieren. Wir danken dir für was du wieder was tun durch diesen Tag. Herr, ich möchte dir jeden einen segnen, das bete ich in Jesus' Namen. Amen. Danke schön für